de scholen opzoeken. We gaan 200 klassen, 5000 leerlingen opzoeken en we gaan een toneelstuk aan ze laten zien waarin het Limburg van 2020 eigenlijk al waarheid is geworden. Dat duurt nu nog 7 jaar, nu zitten we in groep 8, dan gaan ze de wijde wereld in. We gaan naar die kinderen en we gaan ook naar hun ouders, want in het bedrijf waar papa of mama werkt, daar zijn ze ook bezig met de toekomst. En in dat bedrijf of in die organisatie gaan we met de directie praten, waar die kinderen bij zijn, over de toekomstplannen voor 2020. We hebben behoefte aan jonge mensen. Als je naar de toekomst kijkt, dan krijgen we hier een fors tekort aan goed opgeleide mensen, maar ook een fors tekort aan mensen die hun handen kunnen gebruiken in de maakindustrie, et cetera. Dus het is voor ons als industrie en ook voor de economische ontwikkeling van de regio van essentieel belang dat jonge mensen ook in deze regio blijven, CQ naar deze regio komen. Dus het project is heel belangrijk voor de doelstelling om Brainport 2020 een topregio te maken. Ik vind het belangrijk om mee te werken namens Innovo omdat we verbonden zijn met Zuid-Limburg. Dat is ook het project. Het wil laten zien wat Zuid-Limburg allemaal te bieden heeft. En met name door de ogen van kinderen die de basisschool gaan verlaten. En we zullen ook de uitvoering die gemaakt wordt graag vertonen aan onze leerlingen in het kader van ons jubileum in 2015. Het belangrijkste wat dit project Lichting Zuid straks moet gaan opleveren, is dat kinderen een hele bewuste keuze maken van waar wil ik eigenlijk de wijde wereld intrekken. Is dat hier in de regio of wil ik me heel elders zoeken? We vinden het belangrijk dat ze goed weten wat er hier in de regio allemaal te koop is voor hun. Dit is een buitengewoon aantrekkelijke regio en een rijke regio. Die aantrekkelijkheid en die rijkdom die kun je ondersteunen door goed onderwijs te verzorgen, waardoor er goede werkgelegenheid is en blijft en waardoor mensen graag zich in deze regio gaan vestigen of daar blijven wonen.